Je bewart waarschijnlijk boodsel in je koelkast dat je langzaam vergiftigt, zonder dat je het beseft. Mijn naam is Dr. Els. Ik ben geriatrisch voedingsdeskundige al meer dan 25 jaar, en vandaag deel ik informatie met je die je leven letterlijk kan redden. Wat ik de komende pagina's zal onthullen is geen sensatiezucht. Het zijn wetenschappelijke feiten gebaseerd op decennia van onderzoek, en honderden echte gevallen die ik gedurende mijn carrière heb gevolgd. Gedurende al die jaren dat ik de voeding van mensen boven de 60 jaar verzorg, heb ik iets schokkends ontdekt. 9 van de 10 ouderen die ik behandel maken ernstige fouten bij het bewaren van voedsel in de koelkast. Fouten die onschuldig lijken, maar in werkelijkheid een tijdbom voor de gezondheid zijn, vooral voor mensen van 60 jaar en ouder. Reageer met als je deze voedingsmiddelen ook in de koelkast bewaart en nog steeds wilt ontdekken of je iets gevaarlijks doet. De waarheid is dat ons immuunsysteem na de 60 niet meer zo vergevingsgezind is als vroeger. Een simpele bacterie die een twintiger zonder problemen zou overwinnen, kan fataal zijn voor een oudere. En het ergste, de meeste ernstige voedselvergiftigingen bij ouderen gebeuren thuis, met voedsel dat ze zelf hebben bereid en bewaard. Laat me het verhaal vertellen van mevrouw Maria, 27 jaar gepensioneerd, die alleen woonde in Amsterdam. Ze was altijd enorm voorzichtig met hygiëne en voeding. Elke zondag bereidde ze haar maaltijden voor de week en organiseerde ze alles netjes in de koelkast. Decennia lang volgde ze deze routine zonder problemen. Op een maandag in maart werd Maria wakker met hevige buikpijn. Ze dacht dat het iets was wat ze zondag had gegeten, misschien de gebakken kip die ze had bereid, maar de pijn werd alleen maar erger. Op dinsdag begon de misselijkheid en koorts. Op woensdag vond haar dochter haar flauw gevallen in de badkamer. In het ziekenhuis ontdekten de artsen een ernstige voedselvergiftiging veroorzaakt door salmonella. Wat mij het meest opviel in het geval van Maria was dat ze alle basisregels van hygiëne die ze kende had gevolgd. Ze wast haar handen, maakte de kokengerei schoon, kookte het voedsel goed door. Dus waar lag de fout? Het antwoord lag in een ogenschijnlijk onschuldige gewoonte. Ze bewaarde eieren in de deur van de koelkast, precies waar de meeste mensen ze bewaren. Wat Maria niet wist, is dat de koelkastdeur de plek is met de grootste temperatuurschommelingen van het hele apparaat. Elke keer dat we de deur openen, schommelt de temperatuur van de eieren drastisch. Eieren zijn van natuur poreus. Deze temperatuurwisselingen zorgen ervoor dat de schaal constant uitzet en krimpt, waardoor onzichtbare microscheurtjes ontstaan. Door deze scheurtjes dringen bacteriën zoals salmonella rechtstreeks het ei binnen. En wanneer dit gebeurt met eieren die door mensen van 60 jaar en ouder worden geconsumeerd, wier immuunsysteem niet meer zo goed reageert als vroeger, kunnen de gevolgen desastreus zijn. Maria lag 15 dagen in het ziekenhuis. Ze verloor 8 kilo, raakte uitgedroogd en ontwikkelde niercomplicaties. Alles omdat niemand haar ooit had verteld dat eieren nooit in de koelkastdeur bewaard moeten worden. Als je dit verrassend vindt, wacht dan maar tot je hoort wat er komt over het volgende voedingsmiddel dat je stilletjes gaat. Spreek met je arts over voedselveiligheid op oudere leeftijd. Het is belangrijker dan je denkt. Nu laat ik je het geval zien van meneer Jan, 60 jaar, gepensioneerd automonteur, wonende in Rotterdam. Jan was altijd een praktische en zonnige man. Hij haatte het om voedsel te verspillen en had de gewoonte om absoluut alles in de koelkast te bewaren, om het niet te laten bederven. Brood, koekjes, fruit, groenten, alles ging de koelkast in, ongeacht de behoefte. Op een ochtend maakte Jan zijn boterham voor het ontbijt klaar. Het brood zat al 5 dagen in de koelkast, verpakt in een plastic zak, zoals hij altijd deed. Het leek perfect, geen zichtbare schimmel, normale geur, goede textuur. 3 uur na het ontbijt begon Jan een vreemd ademhalingsprobleem te krijgen. Een droge, prikkelende hoest die niet overging.
Gedurende de dag werd het steeds moeilijker om te ademen. 'S Avonds drong zijn vrouw aan op medische hulp. Op de eerste hulp toonden de onderzoeken een ernstige allergische reactie aan, met ontsteking van de luchtwegen. Na een grondig onderzoek ontdekten de artsen dat Jan een reactie had ontwikkeld op de sporen van microscopische schimmels, die in het brood aanwezig waren. Hier is het verborgen gevaar, dat weinigen kennen, wanneer we brood in de koelkast bewaren. Vooral in afgesloten plastic verpakkingen, creëren we de perfecte omgeving voor de groei van onzichtbare schimmels. De vochtigheid van de koelkast, gecombineerd met condensatie in de verpakking, verandert het brood in een echt laboratorium van micro-organismen. Deze schimmels produceren sporen die, wanneer ze door oudere mensen worden ingeademd, ernstige ademhalingsreacties, astma-aanvallen en zelfs schimmelinfecties in de longen kunnen veroorzaken. Het ademhalingssysteem van ouderen, dat van natuur al kwetsbaarder is, kan deze microscopische deeltjes niet goed filteren. Jan lag een week in het ziekenhuis, had zuurstoftherapie nodig en hoge dosis corticosteroïden. Al dit lijden had voorkomen kunnen worden, als hij had geweten dat brood op een droge, geventileerde plaats bewaard moet worden, nooit in de koelkast. Als je brood in de koelkast bewaart, stop er dan onmiddellijk mee en deel deze informatie met iemand die het moet weten. Vermijd het bewaren van brood in de koelkast, zonder eerst een specialist in geriatrische voeding te raadplegen over de beste bewaarmethoden. Maar het derde geval dat ik met je wil delen is nog alarmerender. Mevrouw Carla, 57, gepensioneerde lerares uit Utrecht, stond altijd bekend om haar onberispelijke organisatie. Haar koelkast was een voorbeeld van orde, elk voedingsmiddel op zijn plaats, alles gelabeld met datum gescheiden per categorie. Carla had de gezonde gewoonte om elke dag honing te eten bij het ontbijt. Ze kocht grote potten, en uit organisatorische overwegingen zonk ze de honing over in kleine bakjes, die ze in de koelkast bewaarde. Zo morst het niet, en blijft het altijd vers, zei ze altijd tegen haar vriendinnen. 3 maanden lang volgde Carla haar normale routine, totdat ze vreemde veranderingen in haar humeur en energie merkte. Ze voelde zich meer moe, geïrriteerd, met episodes van verwardheid die ze toeschreef aan natuurlijke veroudering. Haar kinderen merkten dat ze vergeetachtiger was, soms vertelde ze dezelfde verhalen meerdere keren. Tijdens een routinecontrole ontdekten we de werkelijke oorzaak van Carla's symptomen. Gedetailleerde onderzoeken toonden verhoogde niveaus van toxinen in haar bloed, specifiek mycotoxinen geproduceerd door schimmels. De oorsprong, de gekristalliseerde honing die ze dagelijks at. Wanneer we honing in de koelkast bewaren, gebeuren er 2 ernstige dingen. Ten eerste versnelt de lage temperatuur het kristallisatieproces, waardoor niet alleen de textuur, maar ook de chemische samenstelling van het product verandert. Ten tweede, en gevaarlijker, creëren condensatie en temperatuurverschillen ideale omstandigheden voor de ontwikkeling van toxine-producerende schimmels. Deze toxinen zijn bijzonder gevaarlijk voor de hersenen van ouderen. Ze passeren de bloed-hersenbarrière gemakkelijker bij mensen ouder dan 60 jaar, waardoor hersenontsteking ontstaat die zich manifesteert als verwarring, geheugenverlies, prikkelbaarheid en zelfs symptomen die kunnen worden verward met dementie. Carla had 6 maanden detoxificatie nodig om de toxinen volledig uit haar lichaam te verwijderen. Gedurende deze periode moest ze stoppen met het eten van honing en een specifiek dieet volgen om de leverfunctie te regenereren. Haar neurologische symptomen verbeterden geleidelijk, maar sommige geheugenproblemen bleven bestaan. Honing moet altijd op kamertemperatuur worden bewaard, op een droge plaats, uit de buurt van de koelkast. Wanneer het op natuurlijke wijze kristalliseert, kan het in een lauw warm waterbad worden verwarmd, om weer vloeibaar te worden, zonder dat het zijn heilzame eigenschappen verliest. Als dit je schrok,
Bereid je dan voor op het volgende voedsel dat mogelijk stille schade aan je zenuwstelsel veroorzaakt. En als je tot hier bent gekomen, mag ik je een verzoek doen. Abonneer je op het kanaal en activeer het belletje, want vanaf nu deel ik informatie die niet alleen jouw leven, maar ook het leven van mensen van wie je houdt, kan redden. Elke ouder die deze informatie ontvangt, heeft de kans om ziekenhuisopnames, ernstige complicaties en zelfs fatale situaties te voorkomen. Zou je niet willen dat iemand deze informatie met je ouders of grootouders deelde? Abonneer je dan nu en laten we samen kennis verspreiden die levens redt. Laten we naar het vierde geval gaan, dat mevrouw Antonia, 69 jaar oud, voormalig verpleegster uit de provincie Noord-Brabant betreft. Vanwege haar achtergrond in de gezondheidszorg was Antonia altijd extreem zorgvuldig met hygiëne en preventie. Ze wist hoe belangrijk het was om voedsel goed te wassen en gekoeld te bewaren, om besmetting te voorkomen. Antonia had de gewoonte om aardappelen van tevoren te schillen en te snijden, en ze onder water in de koelkast te bewaren, om tijd te besparen bij het bereiden van maaltijden. Ze vond dit een slimme en hygiënische manier. Per slot van rekening waren de aardappelen schoon, onder water en gekoeld. Gedurende 4 maanden volgde Antonia deze routine, zonder veranderingen in haar gezondheid te merken. Geleidelijk aan begon ze gewrichtspijn te krijgen die ze toeschreef aan artrose. Ze merkte ook dat haar nagels brozer en breekbaarder waren. Kleine sneetjes deden er langer over om te genezen, en ze voelde zich constant moe. Tijdens een routinecontrole toonden bloedonderzoeken iets verrassends: verhoogde niveaus van solanine in haar lichaam. Solanine is een natuurlijke toxine in aardappelen, maar concentreert zich gevaarlijk wanneer ze verkeerd worden bewaard. Wanneer gesneden aardappelen onder water in de koelkast blijven, vindt een complex proces van uitspoeling en concentratie van toxine plaats. Het water verwijdert de solanine niet, integendeel. De lage temperatuur en de vochtigheid zorgen ervoor dat deze toxine zich concentreert in de buitenste lagen van de aardappel, precies waar we het meest van eten. Voor ouderen is de chronische consumptie van kleine hoeveelheden solanine bijzonder gevaarlijk. De lever, die op 60-jarige leeftijd al een verminderd ontgiftend vermogen heeft, kan deze stof niet efficiënt elimineren. De geleidelijke ophoping veroorzaakt systemische ontstekingen, gewrichtspijn, chronische vermoeidheid en aantasting van het immuunsysteem. Antonia moest aardappelen 3 maanden volledig uit haar dieet schrappen en een protocol voor leverdetoxificatie volgen. Haar gewrichtspijn nam na de behandeling aanzienlijk af, maar de chronische vermoeidheid bleef langer dan 6 maanden aanhouden. Aardappelen moeten op het moment van consumptie worden geschild en bereid. Als het nodig is om ze van tevoren te bereiden, moeten ze maximaal 24 uur op een droge plaats, uit de buurt van licht, worden bewaard. Nooit onder water in de koelkast. Als je dit regelmatig doet, vergiftig je jezelf langzaam, zonder het te beseffen. Vraag advies aan een diëtist voordat je drastische veranderingen in je voeding aanbrengt. Je lichaam verdient deze zorg. Het 5e geval betreft meneer Robert, 71 jaar oud, gepensioneerde postbode, wonend in Amsterdam. Robert was altijd een eenvoudige man, die genoot van de eenvoudige genoegens van het leven. Elk weekend kocht hij ambachtelijke kazen op de markt en bewaarde ze zorgvuldig in de koelkast, verpakt in plastic folie. Robert dacht dat hij alles goed deed. Hij kocht kazen van bekende oorsprong, hield ze gekoeld en controleerde altijd het uiterlijk voordat hij ze at. Voor hem was de kaas geschikt voor consumptie, zolang er geen zichtbare schimmel was. Gedurende 6 maanden at Robert zijn kazen gewoon door. Hij begon spijsverteringsproblemen te krijgen, die hij toeschreef aan veroudering, vage brandend maaggezuur, trage spijsvertering, buikpijn na de maaltijden.
Hij merkte ook dat hij vatbaarder was voor griep en verkoudheid. Tijdens een ernstige aanval van gastroenteritis ontdekten we het echte probleem. Onderzoeken toonden een infectie door Listeria monocytogenes aan, een extreem gevaarlijke bacterie voor ouderen die aanwezig was in de kap die Robert at. Listeria is bijzonder verraderlijk, omdat het groeit bij lage temperatuur, precies zoals in de koelkast. Ambachtelijke kap, vooral zachte kap, zijn ideale omgevingen voor deze bacterie om zich te vermenigvuldigen. Wanneer we deze kazen in plastic folie verpakken en in de koelkast bewaren, creëren we perfecte omstandigheden. Hoge vochtigheid. Weinig zuurstof en de ideale temperatuur voor bacteriën. Voor mensen ouder dan 60 jaar kan listeriose fataal zijn. De bacterie valt voornamelijk het centraal zenuwstelsel aan en kan meningitis, encefalitis en septicemie veroorzaken. Het immuunsysteem van ouderen kan deze infectie niet efficiënt bestrijden. Robert was opgenomen voor 3 weken. Hij ontwikkelde meningitis en hield de permanente neurologische gevolgen aan over, waaronder gedeeltelijk verlies van motorische coördinatie en episodes van verwardheid. Dit alles had voorkomen kunnen worden, als hij had geweten dat ambachtelijke kapsen maximaal ondermerkt moeten worden en nooit in verpakkingen bewaard mogen worden die een vochtige omgeving creëren. Kazen moeten indien nodig in de koelkast bewaren. Gebruik dan papier of laat ze in containers die luchtcirculatie toelaten. Als je kazen in plastic folie verpakt, creëer je een bacteriële tijdbom die je kan Doden. Deel deze informatie met iemand die ambachtelijke katsen koopt. Het kan het verschil betekenen tussen leven en dood. Ook. Nu zal ik het hebben over mevrouw Fatima, een 60-jarige gepensioneerde naaister uit Amsterdam. Fatima stond in de familie bekend om haar praktische aanpak in de keuken en om haar altijd goed gevulde koelkast. Een van haar favoriete gewoontes was het kopen van grote hoeveelheden eieren en deze in de groentelade van de koelkast bewaren in plastic zakken, zodat ze langer zouden meegaan. Gedurende 2 jaar volgde Fatima deze routine. Ze kocht 10 kilo eieren per maand en bewaarde ze op deze manier, gebruikmakend van de eieren naar gelang de behoefte. Ze beschouwde zichzelf als een zwillige en georganiseerde persoon. Geleidelijk aan begon Fatima chronische respiratoire symptomen te vertonen, aanhoudende droge hoest, kortademigheid, vooral 's nacht, en episodes van terugkerende sinusitis. Ze ontwikkelde ook huidproblemen, onverklaarbare dermatitis op haar handen en onderarmen. Na maanden van consultatie bij verschillende specialisten ontdekten we dat Fatima leed aan een zeldzame aandoening, chronische vergiftiging, door vluchtige zwavelverbindingen, die vrijkomen uit verkeerd bewaarde eieren. Wanneer eieren in de koelkast worden bewaard, vooral in afgesloten plastic zakken, ontstaan ideale omstandigheden voor anaerobe fermentatie. Dit proces brengt zwavelhoudende gassen vrij die zich in een afgesloten ruimte, zoals de koelkast, ophopen en concentreren. Elke keer dat Fatima de koelkast opende, inhaleerde ze deze giftige gassen voor ouders, wier ademhalingssysteem al een verminderd filtervermogen heeft, kan deze chronische blootstelling, chronische longontsteking, terugkerende sinusitis en zelfs letsel aan de ademhalingsmembranen veroorzaken. Zwavelverbindingen kunnen ook allergische reacties op de huid veroorzaken, vooral bij mensen met een grotere gevoeligheid. Fatima had 6 maanden longbehandeling nodig met bronchodilatoren en ontstekingsremmers. Ze ontwikkelde ook een permanente overgevoeligheid
voor zwavelverbindingen, wat haar vermogen om te koken en in omgevingen met sterke geuren te verblijven, ernstig beperkte. Probe. In moeten op een droge, geventileerde plaats worden bewaard, uit de buurt van de koelkast, bij juiste bewaar, op kamertemperatuur, temperatuur. En met ventilatie kunnen ze maandenlang goed blijven, zonder te bederven. Als je eieren in de koelkast bewaart, inhaleer je elke dag, zonder te beseffen, giftige stoffen. Als je chronische ademhalingsproblemen hebt en eieren in de koelkast bewaart, zoek dan onmiddellijk medisch advies. Het zevende geval betreft Manuel in Severtownest, jarige voormalige boer uit Noord-Brabant. Manuel Hechtte altijd veel waarde aan verse en natuurlijke producten. Hij had de gewoonte om groene tomaten te kopen en ze in de koelkast te bewaren, zodat ze langzaam zouden rijpen, in de veronderstelling dat ze zo hun voedingswaarde beter zouden behouden. Gedurende 8 maanden aan Manuel regelmatig deze tomaten, die in de koelkast rijpen. Hij begon subtiele neurologische symptomen te ontwikkelen, kleine geheugenverliezen, traag denken, episodes van desoriëntatie, die de familie toeschreef aan het natuurlijke verouderen. De symptomen verergerden geleidelijk. Manuel kreeg trillende handen, slikproblemen en frequenter episodes van verwardheid. De familie besloot gespecialiseerd medische tel de gedetailleerde neurologische onderzoeken onthulden vergiftiging door solanine en tomatine, alkaloïden die aanwezig zijn in groene tomaten. Wanneer tomaten in ingekoelde omgeving rijpen, vooral de die nog groen geplukt zijn, ze deze toxines tot gevaarlijke niveau. De lage temperatuur verhindert het natuurlijke vreemdenproces, dat normaal gesproken de concentratie van deze giftige stoffen zou verminderen. Resultaat: ogen zijn rijpe tomaten, maar met toxiniveau tot 5 keer hoger dan normaal, voor het zenuwstelsel van een ouder. Deze chronische blootstelling verwoestend, solanine en tomatine passen ze gemakkelijk de bloed-hersenbarrière bij ouderen, want hersenantsteking, neurale degeneratie en symptomen veroorzaakt, die verward kunnen worden met neurodegeneratieve ziekten. Manuel had 8 maanden intensief neurologische behandeling. Hoewel er een significante verbetering van de symptomen was, bleven sommige cognitief functies permanent aangetast. Hij ontwikkelde een door toxine geïnduceerde vorm van Parkinson, verbis, ontes, de vorm van Parkinsonisme, die consignie-medicatie vereist. Tomaten moeten tot vermuten totus, te verbis, te vorm pus, te veel, pas, nadat ze volledig rijp zijn, kunnen ze kort in de koelkast worden bewaard. Als je tomaten in de koelkast laat je giftige concentraties, stoffen die je hersenen aanvallen, raadpleeg een geriater-neuroloog, voordat je tomaten consumeert die in de koelkast zitten. Zijn verval is bijzonder aangewezen en betreft mevrouw Rosa, een 80 jaar weduwe uit Utrecht. Rosa was altijd een onafhankelijke vrouw die zorgvuldig met haar voeding omging. Ze hield van koffie en had de gewoonte om grote hoeveelheden gewoonte koffie snoet in de koelkast, in de luchtdichte container, in de koelkast, in de veronderstelling dat dit de geur en smaak lanken te verhoord en smaak lanken in de kook. Rosa dronk minstens 4 kopjes koffie per dag in passie die ze al tientallen jaren koesterde. Gedurende een jaar
volgde ze haar nog te zonder te inche te late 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 te late. Lanza begon van Rosa haar problemen te ontwikkelen die er voorheen niet waren. Frequente hartkloppingen, episodes van tachycardie, instabiele bloeddruk en inconstant gevoel van angst en onrust. De artsen schreven de symptomen aanvankelijk toe aan veroudering en de stress van Deze. Na een reeks cardiologische onderzoeken ontdekten wij iets verrassends. Rosa consumeerde extreem hoge niveau van cassie, veel meer dan normaal zou moeten zijn voor de hoeveelheid koffie die ze dronk. De oorzaak lag in de opslagmethode die ze gebruikte. Wanneer gemalen koffie in de koelkast wordt bewaard, vooral in de luchtdichte container, in concentratief van concentratief van te veranderingen, te vocht in de koelkast, te voel, te groente, te boot, te boot, te boot, te boot, te boot, te te boot, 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 te boot. Het turbovasculair systeem van ouderen werkt al met meer moeite en hoge dosis koffie. Te boot, te boot, nissen, maligne, hypertensie en zelfs hartaanvallen veroorzaken. Rosa moest 2 keer worden opgenomen vanwege ernstige hypertensieve crisis. Het was noodzakelijk om het koffiegebruik 3 maanden volledig te stoppen en medicatie in te voeren om het hartritme te stabiliseren. Dit was ze alleen cafeïne, verruil koffie drinken en dan ook nog slechts in zeer beperkte hoeveelheden. Gemalen koffie moet op een droge plaats bij kamertemperatuur worden bewaard in verpakkingen die een kleine ventilatie toelaten. Bij juiste bewaring behoudt het zijn eigenschappen tot 2 weken zonder koeling. Als u koffie in de koelkast bewaart, loopt u mogelijk een gevaarlijk risico op hartproblemen. Heeft u hartklachten en bewaart uw koffie in de koelkast, raadpleeg dan onmiddellijk een cardio-thuis specialist. Tot slot, het 9e geval dat ik beschouw als een van de meest onthullende uit mijn hele mevrouw Esther, in sectierege, gemissioneerde bibliothecaris uit Amsterdam, was altijd een ontwikkelde vrouw en goed geïnformeerd over gezondheid. Ze las medische artikelen, volgde voedingsadviezen en beschouwde zichzelf als goed verzorgd qua voeding. Esther had de gezonde gewoonte om dagelijks extra virgin olijfolie te consumeren. Ze kocht grote flessen kwaliteitsolijfolie en om deze beter te bewaren, zette ze na opening in de koelkast. Ze geloofde dat dit oxidatie zou voorkomen en de voedingswaarde intact zou houden. 1,5 jaar lang hield Esther deze gewoonte vol. Ze at dagelijks 2 eetlepels olijfolie, ofwel door de salade of puurs, ochtends, zoals ze had gelezen, dat goed was voor de cardiovasculaire gezondheid. Geleidelijk aan begon Esther ernstige spijsverteringsproblemen te ontwikkelen. Gevenbuikpijn na de maaltijden, diarree en onconstant zwaar gevoel in haar maag was. Ze merkte ook kleine hiet op die niet goed genezen. Na consulten
Met gastro-enterologen en dermatologen onthulden onderzoeken iets alarmerends. Esther leed aan een chronische vergiftiging door giftige stoffen die werden gevormd door de onjuiste opslag van de oliefolie. Wanneer oliefolie in de koelkast wordt bewaard, vooral na opening, ondergaat dit een versneld bederfproces door de constant temperatuurwisselingen. Elke keer dat de vlees uit de koelkast wordt gehaald en teruggezet, vinden er chemische reacties plaats die giftige aldehydeverbindingen vormen. Deze verbindingen zijn bijzonder agressief voor het spijsverteringssysteem van ouderen, waarvan de slijmvliezen van natuur al gevoeliger zijn. Bovendien verstoren ze de opname van fetoplosbare vitaminen, wat leidt tot voedingstekorten die zich heten inhoudprobleem, langzame wondgenezing en een verzwakt immuunsysteem. Esther moest het gebruik van oliefolie 4 maanden volledig staken en een specifiek dieet volgen om de integriteit van het spijsverteringsslijmvlies te herstellen. Ze ontwikkelde een permanente gevoeligheid voor vetten, wat haar voedingskeuzes aanzienlijk beperkte. Oliefolie moet op een koele, droge en donkere plaats worden bewaard, maar nooit in de koelkast. Bij juiste bewaring op kamertemperatuur behoudt dit zijn gunstige eigenschappen maandenlang na opening. Als u oliefolie in de koelkast bewaart, verandert u een gezond voedingsmiddel in een bron van gifstoffen. Herzie onmiddellijk hoe u uw voedsel bewaart. Uw leven kan ervan afhangen. Na het volgen van honderden dergelijke gevallen gedurende mijn carrière kan ik met absolute zekerheid zeggen: de manier waarop we voedsel bewaren kan het verschil betekenen tussen een gezond en lang leven of jarenlang lijden aan vermijdbare complicaties. Alop, wat meest verbaast, is de herhaling van patronen. De meeste ouderen die ernstige voedselvergiftiging ontwikkelen, maken dezelfde fouten. Ze bewaren voedsel op de verkeerde manier in de koelkast, in de veronderstelling dat ze zo goed voor hun gezondheid zorgen. De waarheid is dat onze koelkast bij verkeerd gebruik in laboratorium kan worden voor de productie van gevaarlijke gifstoffen en bacteriën. Dit is vooral ernstig voor mensen boven de 60, wiens immuunsysteem, lever en nieren niet meer zo efficiënt werken als in hun jeugd. Maar het is niet allemaal slecht nieuws. Alle gevallen die ik heb gedeeld hadden voorkomen kunnen worden met de juiste informatie over voedselbewaring. En het belangrijkste, het is nooit te laat om de dingen goed te gaan doen. Hier zijn de essentiële richtlijnen die uw leven kunnen redden. Ten eerste, eieren moeten in het hoofdvak van de koelkast worden bewaard, nooit in de deur. De temperatuur moet constant zijn, tussen de 2 en 4 graden Celsius, altijd in de originele verpakking, die beschermt tegen temperatuurschommeling. Ten tweede, brood mag nooit in de koelkast bewaard op een droge, geventileerde plaats bij kamertemperatuur. Als u het niet snel zult opeten, kunt u het beter in porties invriezen en ontdooien naar behoefte. Ten derde, honing moet altijd op kamertemperatuur blijven in een goed afgesloten verpakking uit de buurt van vocht. Indien het kristalliseert, verwarm het dan voorzichtig, al bij Mali, om het weer vloeibaar te maken.